Ongelooflijk, jongens. Ik zweer het je. Ik had niet verwacht ergens dat ik deze video zou maken dit jaar. En ik zweer het je, ik ben nog gewoon zelf gewoon een beetje helemaal van slag vanwege het nieuws. Omdat ik letterlijk 2 minuten geleden dit artikel pas las. Ik dacht, ik ga gelijk dit filmen, omdat ik moet gewoon mijn ei hierover kwijt. Dus ik hoop... Ja, het is echt ongelooflijk, ik zweer het je. Ik zal even jullie meenemen naar het artikel die nu te zien is. Ik zeg je eerlijk, 2 weken geleden had ik al een video gemaakt over hoe zal het zijn. Dit jaar vanwege corona gaan ze maatregelen nemen, misschien langere verkoopdagen. En toen heb ik eigenlijk al gezegd van, ik heb ergens nog wel er een slecht gevoel over ook. En heel veel mensen zeiden toen van, ja, je bent niet goed en zo en dit gaat sowieso niet verboden worden. Maar besef even, ze hebben heel die horecabranche hebben ze ook al om zeep geholpen. En dat is, daar zitten miljarden gaan wij in om. De vuurwerkbranche is dan slechts 70 miljoen euro. Dat is gewoon een peulenschil in vergelijking met de horeca, de evenementenbranche en dat soort dingen. Al met al, hier bij het artikel, kabinet komt voor dit jaar met een algeheel vuurwerkverbod. Het is nog niet besloten, maar als je een beetje het nieuws volgt rondom coronamaatregelen en er komen dit soort signalen in de media van Haagse bronnen, dan is het meestal wel echt zo, jongens. Ik zweer het. Ik heb er nu echt, ik schat de kans heel klein in dat we dit jaar in Nederland gewoon vuurwerk kunnen halen. En hoe stom is dat? Want laten we eerlijk zijn. Ja, ik zweer, ik ben nog helemaal in shock, omdat ik gewoon niet kan begrijpen hoe of wat. Misschien kom ik er binnenkort wel met een uitgebreidere video op terug. Maar ja, het is echt ongelooflijk als je bedenkt dat als het legale vuurwerk nu verboden is, dat iedereen de illegale markt opgaat. Komende woensdag is bijvoorbeeld Zena in België gewoon weer open voor pick-up. Om af te halen. Daar kwamen ze gisteren mee met het nieuws. En ik hou mijn hart vast voor mensen die allemaal massaal die kant op gaan. Wat denk je van Duitsland? De grens is zo lang en iedereen zal die kant op gaan om vuurwerk te halen. En als je daar dan toch bent, wat ik eerder ook al heb verteld, dan ga je eigenlijk voor het zwaardere vuurwerk natuurlijk. Want als je naar België gaat, kan je ook wat zwaardere nitraten en vlinders meenemen. En wij weten allemaal, als liefhebber weten wij allemaal dat nitraat en vlinders geen probleem zijn als je het gewoon op een normale manier gebruikt. Maar je kan niet verwachten van duizenden mensen dat ze het allemaal op een normale manier gaan gebruiken. Er zitten een aantal mafkezen bij die dat gaan gooien naar dieren of die zelf hun hand eraf knallen. Dus uiteindelijk zal het de zorg juist veel drukker maken. Daar ben ik echt bang voor. En wij weten dat dit zal gebeuren. Ik bedoel, van wij zitten in de vuurwerkwereld. Wij weten 100% dat als je de illegale markt kapot maakt, dan gaat minstens 10%... gaat ze vuurwerk elders zoeken. Geloof me maar, ze gaan massaal naar Duitsland. Misschien nog wel naar Polen ook. Maar er is gewoon, alles is nu open om de illegale markt op te gaan. Ik bedoel, de handelaren overal, die worden weer populair. De lijstjes beginnen nu alweer binnen te stromen. Ik zag laatst ook veel meer nieuwsartikelen van, er is meer overlast door illegaal vuurwerk. Het zal alleen maar gaan toenemen. En straks in januari gaan ze evalueren en dan zegt ze, ja, zie je wel, zelfs een verbod maakt niet uit. We moeten het helemaal gaan verbieden. En ja, ik zeg je eerlijk, ik heb dit al voorspeld. Ik zei al in die video over, is er wel vuurwerk dit jaar? Die Jesse Klaver, die heeft alle cijfers, heeft hij gemanipuleerd in zijn richting. Ja, ik zweer, ik kom gewoon niet goed uit mijn woorden, omdat... het is gewoon ongelooflijk. Als je de cijfers bekijkt, dan spreken ze maar steeds over het feit dat een groot gedeelte van iedereen die vorig jaar op de spoedeisende hulp kwam, dat komt door legaal vuurwerk. Maar laten we eerlijk zijn, als één van ons iets overkomt door illegaal vuurwerk, dan gaan wij toch niet bij het ziekenhuis zeggen dat het door illegaal vuurwerk komt. Ten eerste heb je dan nog een probleem erbij, want dan komt de politie erbij kijken en die gaat je helemaal verhoren natuurlijk, hoe je aan het illegale vuurwerk komt. Krijg je daar ook nog een proces aan je broek? En ten tweede, de verzekering zal nooit alles dekken omdat het illegaal vuurwerk is geweest. Dus je bent daar niet voor verzekerd. Dus die cijfers zijn gewoon niet reëel te nemen. Ze zijn niet eerlijk. Want iedereen weet dat de helft van die mensen die daar dus vanwege legaal vuurwerk gewond is geraakt, die liegen. Puur om niet meer problemen te krijgen. En dan hoor ik cijfers en dan lees ik cijfers en dan denk ik bij mezelf van, hebben mensen daar dan geen hersenen om daarover na te denken, weet je wel?
Ik ben echt wit heet. Ik zeg je eerlijk, ik ben echt kwaad. En ik zit nog helemaal in mijn emotie. Dus ik hoop dat jullie deze video ook gewoon niet zo letterlijk nemen hoe ik alles vertel. Want het is in mijn hoofd nu een chaos. Ik zeg je eerlijk, ik ga ook de komende uren gewoon even flink de forums af en berichten lezen. En morgen zal ik ook gewoon het debat livestreamen zoals ook bij het vorige vuurwerkdebat. Maar hoe het er nu naar uitziet jongens, is de kans heel erg klein dat er dit jaar vuurwerk te koop is in Nederland. En je mag het dus dan ook niet afsteken. Ongelooflijk. Wat wij gaan doen, ik hoor jullie al denken, ik weet het nog niet. Misschien gaan we naar het buitenland om toch oud en nieuw te vieren. Wij houden van vuurwerk en we gaan echt niet hier in Nederland zonder vuurwerk oud en nieuw vieren. Dan gaan we maar weg, dan gaan we maar naar Polen. In Duitsland mag je ook de hele dag nog afsteken op 31-12. Een paar grote steden daar gelaten, maar over het algemeen mag je daar de hele dag door afsteken. Is deze discussie bijna niet gaande. Enkel de supermarkten die overwegen om dit jaar niet te verkopen. Maar ja, ik zeg je eerlijk, dit is echt bizar. Ik had dit stiekem ergens wel verwacht, man. Ik zweer het. Vooral omdat als je dat debat van vorige week zag, dan merkte je al dat echt 90% van iedereen er wel over eens was dat er dit jaar iets moet gebeuren. En dan was er één iemand volgens mij van de PVV en die vertelde van we moeten de verkoopdagen verlengen. En toen dacht ik al van ja, ze gaan het juist echt niet versoepelen in deze tijd. Weet je, een vuurwerkverbod is al hot topic de afgelopen jaren. En de versoepeling gaan ze al helemaal niet doen. Het is te bizar voor woorden. Zoveel mensen hebben al bestellingen gedaan bij vuurwerkwinkels. Ik ga je voorspellen, België zal de komende weken echt gigantisch gaan lopen. De rijen zullen echt ver zijn. En geef mensen eens ongelijk. Weet je, geef ze eens ongelijk. In een jaar waarbij er al zoveel niet mag, ga je ook nog vuurwerk verbieden met als reden van dat je dan de zorg ontlast? Ongelooflijk, ik zweer het je, want je gaat de zorg niet ontlasten. Bovendien zijn de coronacijfers als een gek aan het dalen. Waarom zou je dit verbieden dit jaar, man? Ik zweer het, je gaat mensen om 12 uur allemaal lekker thuis laten en mensen gaan massaal alcohol drinken. Juist de mensen die verstandig zijn en normaal gesproken alcohol links laten liggen omdat ze vuurwerk gaan afsteken, die gaan nu zichzelf zwaar in de shit zuipen. En ik wil eigenlijk ook wel eens de cijfers weten van de coma-zuipers rond oud en nieuw. Want die gaan nu stijgen natuurlijk, omdat heel veel mensen geen vuurwerk af gaan steken, gaan ze allemaal drinken natuurlijk. Dus hoeveel coma-zuipers zijn de afgelopen jaar wel niet geweest rond oud en nieuw, weet je? En ik zag laatst ook een video van Pairo Toro, dacht ik, een hele sterke video. En dat ging over de cijfers op de spoedeisende hulp vorig jaar. En daarbij kwam eigenlijk naar voren dat een groot gedeelte wat op de spoedeisende hulp kwam, eigenlijk daarna gewoon weer naar huis kon, omdat ze werden behandeld op de spoedeisende hulp. Dus het is maar iets van 35, ik kan de exacte cijfers even niet meer herinneren, maar volgens mij was het rond de 30 of de 40 personen in heel Nederland die uiteindelijk moest worden opgenomen door vuurwerk. Door vuurwerkverwonding. En als je dat dan doorrekent over heel Nederland, dan komt dat gemiddeld nog onder de 1 persoon per ziekenhuis uit. Dat zijn de realistische cijfers. Ik ga ze er nu niet allemaal exact bij halen. Misschien binnenkort wel een video erover. Maar als je de echte exacte cijfers doorberekent, dan slaat dit helemaal nergens op. Er is al heel veel vuurwerk verboden sinds januari. Namelijk al het knalvuurwerk is weg. Alle pijlen zijn weg. Je hebt alleen nog maar cakes. En volgens mij zijn alle gewonden die afgelopen jaar zijn gevallen door vuurpijlen vanuit omstanders of iets, weet je? Maar ja, ik wilde dit even met jullie mededelen. Ook in de hoop dat we even hier in de reacties even over kunnen loskunnen. En om jullie ook een mogelijkheid te geven om jullie ei kwijt te kunnen. En ja, het is echt te triest voor woorden. Ik zou zeggen, hou het netjes in de chat, maar discussieer gewoon wel even met elkaar. Ik zal ook onder heel veel berichten gaan reageren. Maar ik verwacht echt binnenkort demonstraties of iets hiervan, want dit kan echt niet, man. Dit is zo erg neppe cijfers naar voren brengen om uiteindelijk het vuurwerkverbod door te voeren. Door de linkse politiek. Het is te bizar voor woorden. Ik kom hier nog op terug jongens met een uitgebreidere video. Dit is een soort van status update. Ook van de berichtgeving die ik nu hier zie. Willen jullie het ook allemaal zien? Ja, je hoeft maar nos.nl in te voeren of ad.nl. En je ziet alles op de voorpagina staan. Dus de linkjes kan ik wel in de bio zetten. De linkjes kan ik wel in de beschrijving zetten. Maar ik denk dat jullie er zelf ook achter kunnen komen.
Ik zweer, ik ben nog helemaal in shock, man. Volg ons ook even op Instagram, @PyroTeamDelft. De komende tijd zullen daar veel meer stories zijn over dit besluit. En morgen gaan we live tijdens het vuurwerkdebat. Dus dan kunnen jullie de definitieve uitspraak waarschijnlijk ook volgen.